Van oudsher is de mens genegen zich te omringen met mooie goederen, geuren en kleuren. De astrologie, symboliek en bijgeloof van Thailand gaan hierbij haast hand in hand met het Westen. De flora dient wegens het tropische klimaat niet onder te doen. Ook hier trekken fraaie parken massaal volk aan. Astrologisch gezien mag de klok dan gelijk lopen. De kleurensymboliek achter al die bloemenpracht wijkt echter aanmerkelijk af door andere kleuren toe te wijzen aan de dagen van de week. Rode kleuren behoren in Thailand toe tot de zondag. De zoon van de godin Venus, Cupido, is hier dan ook geen onbekende, al was het misschien enkel uit een economisch oogpunt. In het boeddhisme is voor wie op zondag geboren is, het Boeddha-beeld van vrijheid toepasselijk. Ze hebben een zorgeloos en wijs karakter en zijn geliefd bij vrienden en familie. In de astrologie staat net zoals in de westerse landen de zon symbool met als godheid Apollo. Gele kleuren staan in het teken van maandag, wat tevens de geboortedag is van de koning, en de kleur van de nationale boom, de gouden regen. In offers zullen dan ook vaak gele bloemen verweven zijn. Het Boeddha-beeld van bescherming staat op deze dag symbool voor een goed geheugen, ernstigheid en reislust. De maan en de godin van de jacht, Diana, vervolledigen deze dag. Voor dinsdag zijn roze tinten van pas. Zacht en tederheid, toepasselijk bij geboorte, blijheid en onschuld. Een liggend Boeddha-beeld is voorzien bij hun geboortedag. Zij zijn veelal actief en dapper en hebben een brede belangstelling. De godheid Mars en gelijknamige planeet verschijnen vandaag aan het heelal. Alle bloemen, planten en gewassen met groene kleuren zijn markant voor de woensdag. Een bedelende Boeddha, het teken van nederigheid, past voor wie op deze dag voor het eerste maal het daglicht zag. Het heelal staat in het teken van de planeet Mercurius en de gelijknamige godheid die in de linkerhand de Hermesstaf draagt, wat tot op heden nog steeds als medisch symbool gebruikt wordt. Donderdag heeft iets met oranjeachtige kleuren die vrolijkheid, warmte en gezelligheid uitstralen. Een mediterend Boeddha-beeld in zittende houding geeft op deze dag innerlijke rust, wat symbool staat voor eerlijkheid en goedhartigheid. De god van hemel en onweer, Jupiter, pronkt vandaag samen met de gelijknamige planeet aan de kosmos. Vrijdag en zaterdag houden het bij respectievelijke lichtblauwe en paarse tinten. Het teken van onschuld, ruimte en eeuwigheid. Voor vrijdag is een staand Boeddha-beeld in een afwachtende houding toepasselijk. Het teken van communicatie, gezelligheid en plezier. De godin Venus en haar gelijknamige planeet stralen vandaag liefde en vruchtbaarheid uit. Eindigen de week met het Boeddha-beeld voor zaterdag, de Boeddha van wijsheid. Wie op deze dag geboren is, zijn rustig en denken logisch. De planeet en godheid Saturnus zal eeuwig leven zaaien.
ongeacht welke geloofsovertuiging, geaardheid of politieke gestraktheid. Ons voortbestaan staat immers in de planeten geschreven.